Wie bent het dorpshuis van Gariep? Een ontmoetingsruimte, centrum voor alle verenigingen en eigenlijk alle inwoners in en om het dorp. Ja, nou, ik heb wel aardig wat beroepen, hè. Want ik wil graag de bal optempen. Dus de bal die is 12 jaar oud. Het is wel gezellig, maar ja, maar ook wel gebeuren. We hebben steeds dezelfde stoelen erin, dezelfde tafels erin. Nou, ik wil graag naar de tafels in de grote zaal gaan, want die zijn helemaal echt oneind. En daar hebben we geen geld voor. En dan hebben we, maar wat naar je kleed er eerst ook af, dan ben we eerst een Scotia red. Maar dat gaat dan in die tafel van boven mij. Het dorpshuis is een stichting, dus die hoeft in principe proberen we de exploitatie rond te krijgen en hebben we net volle winsten. Dus eigen middelen hebben we eigenlijk net. Dan schreeuwen we boeten dat we dit van Dynamic in Gariep hopen we natuurlijk een grote opbrengst te krijgen, maar we schreeuwen ook een helpen de fondsen naar gewoon. Het Oranje Fonds en gemeente, provincie. Dus daar hopen we de centen mee ook te krijgen. Nou, we hopen wel meer mensen naar mijn binnen te krijgen. Ja, dat doen we wel. Een spetterend feest. We hebben een keer eerder gehad, een geweldig feest. Soort publiek, het dorpshuis op elkaar, Gariep op elkaar en natuurlijk een leuke opbrengst voor de drie goede doelen. Facebook weer mij nog aan, hè? De Ja. activiteitencommissie die beginnen met Facebook. Nou, die binnen een maand iets meer, dat slaat ik aardig over het heden en daar kom ik steeds meer mee en dan zit er net voor op het zien. Als het dat ben, dan kan ik het even zien hoe het hier is. Nou, daar hebben we het SAF hier nog net over gehad, maar ik denk dat we binnen kwart eens even met de commissie met tafel maken. Van wat verwachten ze van ons? En hoe kunnen we ervoor zorgen dat we met elkaar een heel het feest hier horen kunnen? Dus we sluiten het net uit, maar we zijn er nog net actief mee aan de gang.